In hier na de afsluiting van de Zuiderzee houden de prottenviskerman er weer op. Oude viskerdorpen bij de IJsselmeerkust binnen nou een toeristische attractie. Ook het viskerplak Laaksem in de zuidwesthoeken van Friesland had te krijgen met de verorings van de moderne tijd. We zijn de enige visker die er plaatsen, maar dat nog steeds maar zit aan. Ik dacht dat wij wel het liefste vissersbedrijf van het hele IJsselmeer hadden. Ik ben bezig met het digitaliseren van heel veel foto's. En om ze geschikt te maken voor vertoning voor ons feest 100 jaar jubileum Haven van Laaksem. Er had een tijd west dat het liedste haventje van Nederland vol lag met oude viskerskippen. Op elkaar wie altijd een soort drokte. Joeterdij binnen de toeristen die het vertier op de wal dringen. In de haven is een viskerskou en een zielboot. Goed bezoen een symbool voor oud en nij Laaksem. De schouw is van Jan de Vries, bijna en opgroeid op Laaksem. Hij viskert nog altijd, maar zijn broer Jopie op Laaksemerbot. De zielboot is van pensioneerd zakenman Ruud Guis. Hij komt van Hilversum en kocht op Laaksem een oud viskershuisje als vakantiewenning. Na een verbouwing wijn hij zijn vrouw de nou verst. Beide man binnen bij het ten ziel boen op het plak. Maar belib je het wijnen in de haven van Laaksem, elk op haar eigen manier. Ik heb bouwkundig tekenaar geweest. Ja, zo'n hier, ja, met zo heel lang. Maar, zo, dan ging ik er op een fiets heen. En dan kwam ik Simmers. En dan ging ik naar huis aan meten. En dan weer een zuid en die weer een mooi visje, naar het mooie weer, weer op zee en op het water. En ik moest weer achter het glas de hele middag. Nou ja, op les dan... Dus zei ik om het jaar door op het horloge, hoe laat dat weer? Nou ja, doe wat tijd om te verkasten vanzelf. En zo doe ik ouder. Dus en ze wonen doen wel hulp aan boord. Dus nou, dan heb ik een streek en nou, dat kook wel mooi. Hoe wie de sfeer op de haven? Ja, gezellig. Nou, ik bedoel maar dat ze alle even binnenkwamen, die skippen en de jolen. En dan nou, iedereen naar de haven. Nou, hoeveel hij hem? En wat zo, dan vergelijken ze nou. Wat ik kost van mij 100 pond ze maar aan de wal komen. Maar dat die collega 200 pond hier, ja, dan weten we niks vanzelf. Dus twee alle dagen een wedstrijd. Dat ja, en gezellig nou. En iedereen die, ja, weer er aan het werk en... ja, dan is het nou heel los. De behoefte was een huis in Friesland om te zeilen. Want ik ben een zeiler en watersporter. En dus toen op een gegeven moment een advertentie ergens stond... een heel klein advertentietje in de Telegraaf... huisje te koop in Laaksem en zo. Een telefoonnummer erbij. Ik zei, wat is dat dan? Die paar huizen. Nou, hebben we gebeld. En op een gegeven moment in een weekend hier naartoe gereden. Nou, toen zagen we dit hier. En wat trok u zo aan van Laaksem? Het haventje. Lopend naar de haven waar je boot ligt. En wat ik ook wel leuk vind is... als je ergens een huis hebt, een vakantiehuis... dan kun je gewoon lopend vanuit waar jij zit... wandelen, zwemmen, zeilen, etc. Viskers die houden op. Nou ja, en die waren ouder. En die gingen naar Bakhuizen of naar het verzorgingstehuis. En toen kwamen de huisjes leeg te staan.
En toen weer zo'n makelaar, die kocht hier al die meeste tweede huisjes op. Ja, en die verkochten dan weer terug gewoon... om toeristen zit maar uit Amsterdam of uit Holland. En die woonden gewoon tweede huisjes dan. Dus toen we dat maar die tweede huisjes begon. Wat vond je daarvan? Nou ja, ergens is het jammer verstaan. No? We hebben oude verste bewoners. Maar ja, dan ben ik die huisjes goed opgeknapt en zo weer. En dan werden ze helemaal vertut eerst en zo. Ja, dat is net hoor, dat is net te keren. Het was natuurlijk een kneuterig, gezellig huisje voor vakanties en weekends. Maar als je dus permanent wil wonen, ja, dan wil je sanitair goed hebben. Dan wil je centrale verwarming hebben, dat hadden we niet. We stookten kolen. Maar we wilden het wel helemaal in stijl met wat er al stond houden. Dit is de oude huiskamer, de oorspronkelijke huiskamer. Met bedstedes. Onze kinderen vinden het wel leuk als ze logeren om hierin te slapen. Als je dus nagaat dat helemaal vroeger hier 12 mensen hebben gewoond. Een echtpaar en 10 kinderen. Dat kun je nagaan. Dit is een nieuwe ruimte dus. Hier zijn we dus erg blij mee. Lekkere grote ruimte, open keuken. En ja, ik denk dat dit 3 keer zo groot is als die oude huiskamer waar we net vandaan kwamen. Oh, we zijn altijd op de haven. No? Nou, met zwemmen en no? Zijn we altijd zwemmen. En en was altijd helpen aan boord. En als we hard naar de wal kwamen, futter hennen. Even, iedereen wil op de haven. Wat vind je nou zo mooi aan dit beroep? Nou, dat is de spanning. Zo, het is wel min, maar elke keer heeft weer hoop dat er weer wat in die netten zit. En er wist nooit wat erin zit. Soms dan denk je, we zetten daar en daar, nou, er zit mooi vast wat in. En dan heeft bijvoorbeeld niks. En dan zetten ze weer ergens over en dan denk je, nou, het zal wel niks worden. En dan kan er soms maar een goede dag hebben. Ah, Ruud. Hey. Ik zag al de boot in de haven klaar. Ja, dat Weet kan. je welke? Nou, die ene. Wil je een kop koffie? Nou, als het eraf kan. Kijk, Spiegel der Zeilvaart heeft een hele reportage over het eeuwfeest van Laaksum. Maar een mooie foto, dit is een mooie foto. Kijk, deze natuurlijk. Ja, Hè? prachtige foto. Ja. Uw voorouders die hebben ik altijd wennen en libben en visken. En, dat hebben we zeker mooi gekregen. Ik weet het net wat het is, maar... Do en Jopie ben alleenig. Ja. Is het... Jeet dat wat bij het beroep? Nou ja, dat weet ik niet. Dat er wel bij is, maar ja, dat weet ik niet.
Zo. Nou zeilen we. Ja, vroeger gingen hier die vissers met die staven jollen. Ja. Netten uitzetten en ophalen. Wij doen het voor ons plezier. Zonder... Zij om een boterham te verdienen. Ja. En alles zeilend. Alles zeilend, geen motor. Ja, dat waren knappe zeelui, hoor. Ja. En geen romantiek, nee. Die zoeken wij altijd nog wel op. Ja, natuurlijk. Omdat we denken Ja. dat alles wat vroeger is beter. Ja. Nou, schoongemaakt en wel. Dik 8 kilo. Mooi. Topkwaliteit. Heerlijk. Ja, de verste klant helemaal uit Putten, die moeten we wel wat in de ere houden natuurlijk. Maar hij komt ook graag, hoor. Hè? Hij komt ook graag. Ja, daarom. Maar dat is ook een... Wat gaat u ermee doen? Wij gaan ze vanavond invriezen. Ik heb ijsblokken in de koelbox. In de auto? En die kan aan in de auto. En dan vanavond wordt ze ingevroren. En dan komen de kinderen en de kleinkinderen die komen vis eten bij ons. Dat is altijd heel gezellig. Zo. Nou, dat is prachtig. Mooi. Heel erg bedankt. En de kluis. Tot de volgende keer maar weer. Ja. Nou, denk om. Bedankt. En tot de volgende keer. We hebben een knappe vangst in die 14 netten. Zo, we hebben maar 14 parkjes uit nu, dus dat is net zo vol. Hè. Maar dat ik recht voldoende om de groothandel te bevoorraden. En hier de Doer Bleker in Staven en wat hotels hier in de buurt, restaurants. Nee, meer maar ik niet. Hè. Met iets schalig blijven nou. En duurzaam, dus ik ben wat tevreden nu. Dat hadden we ook nog wel, die oude visserman daar. Wieberen de Vries, die overleden is. Die is hier geboren, getogen, visser. Die moest altijd allerlei vragen beantwoorden van ons over hoe het vroeger was en hoe was het. Wij waren natuurlijk stiknieuwsgierig hoe dat dan allemaal ging. Want er was geen weg, geen elektriciteit, geen gas, geen water. Hoe deed je dat dan? Hoe kwam een huisarts hier? Nou, die kwam te paard. Maar als het modderig was, kon hij niet komen. Maar ja, die vertelde altijd van, ja, jullie vinden het allemaal zo leuk, zo van vroeger en alles. En jullie romantiseren dat. Maar het was gewoon een rottijd, zegt hij. Een rottijd. Heel nadrukkelijk zei hij dat. En dat is natuurlijk zo. Wij zien het allemaal als nostalgie. Maar het was gewoon een keihard leven. Er gingen een hoop mensen dood, longontsteking. Je kunt eigenlijk wel zeggen dat vind ik ook helemaal niet erg, dat iedereen toch wel gewoon echt zijn eigen leven leidt, op zichzelf is. Maar wat wel leuk is dat als er dan wat gebeurt, een begrafenis of een huwelijk, of er is iemand ernstig ziek of wat ook, dan zie je ineens toch wel dat dat bij elkaar komt. En Maar zeg maar een sociaal praatje even met de buren, dat is ja, dat is er wel, maar ja, dat is dan op de haven of je komt elkaar tegen. Of iemand is in de tuin bezig met iets ingewikkelds en dan ga je even kijken, dan maak je een praatje en zo. Ja, dat gebeurt natuurlijk. Ja. Ja, ik zit hier natuurlijk als enige niet-Fries. Ik ben een allochtoon eigenlijk in deze gemeenschap. Die permanent hier woont.
Ja, natuurlijk ben je altijd anders dan iemand die hier opgegroeid is. Dat is niet te ontkennen. En wij rijden veel. Ik heb er helemaal geen moeite mee om gewoon in de auto te stappen en naar Utrecht te gaan. Of naar Rotterdam of wat ook. Nou, dan merk je wel van... die vliegt maar raak en overal. Is men hier niet zo gewend. We doen boodschappen in Leeuwarden bijvoorbeeld. Nou, dat vindt men hier heel raar. Boodschap helemaal naar Leeuwarden. Nou ja, terwijl het 40 minuten rijden is. Het is nog gezellig ook daar. Ik heb toch weer een beetje stadsgevoel. Ik zou net liefst ergens anders zijn willen. Wij vinden het nog altijd prachtig. In een groot plek of in een stad, nou, dan praat men er net van. Ja, ik heb wel eens snits geweest om boodschap. Nou, als de sneeuwt de medisch komt, het vliegt, jongen. Zo droog dat is. Nou, daar haal ik helemaal niet van. Nou ja, toen kreeg ik maar je wen binnen. En water, dat verveelt nooit. Dus we zien altijd al het water weer op. Water? Ja. Ja, het zal even. Doe je nog achter zitten, hè? Nou, ze varen goed. Een goede koers te pakken. Dat zou wel lukken. Staver zegt je laat voorop. Er gebeurt van alles op de haven, maar ik heb u nog niet op de haven gezien. Ik heb even uit het raam zitten kijken, foto's gemaakt. Ja. Nee, maar ik was nog druk met allerlei dingen. Zijn ze varen mooi in een groepje. Als er wat gebeurt, kan iemand door te helpen. Ja, mooi gezicht, joh. Kijk eens vroeger. Maar dan het omlezen, dat wordt een hele tour. Want ja, als je de golven is er nog in de haven en het wordt hut. Dus het schommelt wel geweldig. Ja, eerst maar aan die kant, ja. Kijk, sta je in het heen, maar de kop. Kijk, dat dwars achter. Is de gezelligheid van je tijd weer een beetje weer om? Ja, natuurlijk. Maar toen is het weer alleen nog nou en dan heb je helemaal geen... Nou ja, er zijn wat toeristen, maar dit is echt het bootjevolk. Nou ja, dat is hartstikke mooi voor wat die er nou en die houden wij van vroeger. Wist soms net een beetje wat te nostalgisch? Nou, ik vrees het ik wel, ja. Want,
Zo, we hebben net maar niet een schaalvergroting of zo. Nou, we hebben, ze zeggen, als wij een visje binnen dat voor oorlogse spultjes is, dan, nou, omdat het maar zo liet is en liet schalig. En dan, ja, als je die grotten dan zo, nou, daar kan wij lang niet zien op. Dus ja, ik ben er wel wat in heen beland. Ja. Ik heb veel moeite gestoken in het uitzoeken van de historie. Ook van stambomen van mensen en foto's van oude huizen en dergelijke. En dat vind ik dan, ja, daar steek je veel werk in. Daar heb ik van alles voor verzameld. Nou, dit is een moment dat anderen daar ook van kunnen genieten. Kijk nou hier ons eigen huis, hoe dat er... Dit is een foto uit 1920. Hoe primitief en dat eruit ziet. Dat vind ik dan leuk. Ja, ik merk, want Jan de Vries heeft ook een heleboel foto's, maar die heeft toch weer een iets andere belangstelling. Die ziet graag mensen uit het verleden. Maar die heb ik niet gekend. Dan zie je foto's van een paar oude lui. Ja, dat zegt mij wat minder. Maar de autochtonen, de mensen van hier, die vinden dat wel leuk. Want die herkennen, oh, dat is mijn opa, en dat is de broer van mijn opa, et cetera. En dat was een visser van toen en toen. Wie bent dat? Arne Bakker, maar die is hier al heel betijd waar, want jij doet maar de uitsluiting. Nou, in 32 is er ook mijn visje. Maar die familie van hem, die kwamen weer elke keer nog te zwemmen. En nou ja, dat wisten wij niet. En dan plaatsten ze een praatje. En ze zeiden, nou, we zijn familie van Arne Bakker. Nou, daar heb ik mijn plakboeken meegenomen en wat oude foto's. Nou ja, en toen heb ik wat foto's van hun gekregen. Ja. Nou, en zag ik ze wat opsparen, nou. Leuk. Dus, nou, ik vind het hartstikke mooi, maar Arne Bakker die weer wel bekend. Ja. Ja, en Signal die laat je in de haven. Oh. Ja, dat is helemaal gerenoveerd. Ja, we gaan wel terug. Nogal ja, maar ja, het levert net vol meer op. Dus ja, dat komt uit in, dan kan het niet meer. Nou ja, jongen, we hebben geen opvolgers, dus nou ja, misschien nog 4 jaar of zo, heel goed, en dan is het hier gebeurd. Maar ja, het is zo, de laatste die ben hier opgehouden in 1960. Het is al een heel schof dat wij dat nog zo volhouden. Maar zo lietschalig, dat kan eigenlijk niet meer. Hè? Maar als de visserij fut is, wordt het dan een toeristische plek? Nou ja, dan zou het niet volle verhoorden van wat het nou is. Het is nu al heel toeristisch, nou, in het weekend en nou ja, in het zomerseizoen. Het mooi weer is met een soort zwemmers en nou ja, ze mogen graag op het terras zitten hier bij het restaurantje. En dan, nou, dan is het druk, maar dat zal ik wel zo blijven. Ja, er komt net een grote camping of een park met vakantie. Nou, dat hebben ze wel eens geprobeerd. Vroeger. Dan, nou ja, er stond er hier een instek en een haven bij. En dan van die recreatiewoningen om een haven heen te bouwen. Zo, maar dat is ook nog niks worden. Want ja, dan gaat het karakter helemaal fut, nou, van de haven. Dus, dan is er net zo vol meer om. Nou. Het is nou nog in de originele staat wat. Daarom is ik zo jammer van die uitslag, van die hang, dat die op instorten stiert. Nou. Die moest eigenlijk in de oude stijl weer restaureerd worden. En dan een visserijmuseum zat erin, nou, vroeger. Dat was zo ideaal. Heeft Laaksum behoefte aan een upgrading? Ik vind van niet.
Ik hoor wel meer mensen die vinden dat eethuisje, die vinden dat allemaal maar niks. Lelijk eruit zien. Ja, ik ben het daar niet mee eens. Ik vind het wel wat charmants hebben. Het moet niet glitter en glamour worden en mooi en nieuw. Ik vind wel dat de hang, de oude zoutloods, opgeknapt moet worden. Daarvan willen wij dat die gerenoveerd wordt. En dus niet een upgrade, maar herstel in de oude toestand.